Op verschillende plekken in ons land worden van Joet al grote aantallen geslachtsriepen iel uitzetten. In Haas wie de officiële start van het project Paling over de dijk. Beroepsviskers hadden iel vangen en zetten ze van het binnenwetter uit in de Waadzee, zodat ze vrij toegang had tot het plak dat ze kuut zitten. En dat is in de Sargassozee in de Atlantische Oceaan. Als ielvisker wil je toch iel vangen en net voortgooien in het water? Nou ja, het is een goede zaak om ook wat te laten zwemmen. Ja. Het kan zich weer voortplanten en ja. Dit is je toekomstige bal eigenlijk. Ja, inderdaad. Vanwege de dieken en de gemalen slaagt het de iel zelfs net om te migreren. Stichting Dupan helpt ze daarbij. Als ze bij Heeg eruit willen bij Limmer, dan komen ze ook een gemaal tegen. Dat is niet de bedoeling. Zouden ze dat redden, dan komen ze in het IJsselmeer, komen ze weer een dijk tegen. En nu hebben ze de vrije aftocht vanaf de Waddenzee direct naar open water. Is dat een drip op een gloeiende plaat of is het toch, helpt dat wat? Nou, Europees gezien is het natuurlijk een druppel op de gloeiende plaat. Maar aan de andere kant kun je zeggen, alle kleine beetjes helpen. Als zo'n volwassen paling de tocht naar de Sargasso voltooit, dan moet je rekenen met 2 tot 3, misschien wel 4 miljoen eieren per paling. Als die allemaal bevrucht worden, dan heb je natuurlijk een enorme hoeveelheid paling. Dus al zou maar 1 paling van al deze palingen het redden, is het een enorme winst voor de palingstaat. Worden ze gevolgd? Deze worden niet gevolgd. Er is heel toevallig deze week een onderzoek bekendgemaakt waarin 700 palingen gevolgd zijn. En die zijn helemaal gevolgd tot aan de Azoren aan toe. Hoe doe je dat? Kan er zo een zender op? Dat zijn hele speciale zenders. Die worden met een touwtje vastgemaakt op de huid van de paling. En het zijn vrij grote zenders ook, omdat die paling op hele grote diepte zwemt. En die zenders dus heel robuust moeten zijn. Zouden ze dat niet zijn, ja, dan kun je ook geen data verzamelen. Nee. En de hoeveelheid data die verzameld is echt fenomenaal. Want het is echt kennis die we ontberen. Gaat het dan om de routes die ze nemen? Het gaat om de routes die ze nemen, op de dieptes die ze zwemmen, het watertemperatuur van die dieptes die ze zwemmen. Ook over predatie, dus of ze onderweg opgegeten worden door een walvis of door een tonijn of iets dergelijks. Dat is allemaal uit dat onderzoek voortgekomen. Het project Paling over de dijk rent in 6 provincies en is nog tot en met november.